Chère Madame Généret, comme chaque année, je me tourne d'abord vers vous. Votre décision de faire don de la fortune familiale a été courageuse et généreuse. Le comité de gestion du fonds qui porte aujourd'hui votre nom espère faire honneur à cet héritage. Madame Hortemans, fidèle amie et toujours conseillère avisée. Dominique Allard, l'expert au grand cœur, qui vous a accompagné dans vos décisions, qui a continué à trouver la juste destination de vos avoirs. Et Dominique, je me tourne vers toi aujourd'hui parce que tu vas quitter le comité de gestion, tu vas t'adonner à d'autres passions, des vraies fausses et des fausses vraies. Le Fonds Généret existe aussi, et peut-être beaucoup grâce à toi. Tu l'auras en tout cas marqué de ton empreinte, et le comité de gestion t'exprime une profonde reconnaissance, et moi, une pointe d'admiration. Veronica Loin is ook lid van ons comité, heeft natuurlijk een belangrijke rol in deze prijs. En last but not least, Rudy de Keizer. Rudy, die in quarantaine zit voor het ogenblik, is lid van ons comité en hij besteedt veel tijd in zijn expertise wordt ten dienste gesteld van deze prestigieuze prijs. En, mevrouw Généret, het zijn ook alle onderzoekers, alle onderzoeksters, de hele researchgemeenschap, die u dankbaar zijn. Blij om aanzienlijke middelen te ontvangen, om al hun talenten te kunnen gebruiken, om de patiënten met zeldzame ziekten te steunen, te genezen en hopelijk de ziekten te voorkomen. En dan wil ik nog even vermelden dat mevrouw Généret ons ook nog aanzienlijke middelen heeft toevertrouwd voor een tweede pijler, de herbestemming van waardevolle gebouwen om er kansarme, oudere, alleenstaande personen te huisvesten. En in de laatste 3 jaar hebben we al 9 projecten kunnen steunen voor een totaal van 16 miljoen euro. Pour tout ce bonheur que vous créez, Madame Suzanne Généret, un énorme merci. Mevrouw, namens de hele gemeenschap van de zeldzame ziekten wil ik u opnieuw van harte danken voor uw reeds trouwe aanwezigheid op dit belangrijk moment voor het Généret-fonds. De patiënten van de laureaat van dit jaar kunnen niet aanwezig zijn, dus ze zullen uw bemoedigende woorden moeten missen. Mais les patients et leurs familles savent que vous êtes, et combien vous êtes, concernés par leur quotidien. Et à vous qui formez toute cette communauté collaborative autour des patients touchés par des maladies rares, nous voudrions encore vous exprimer toute notre admiration. Et parmi vous, les lauréats des 2 précédentes années, le professeur Mika Vikula et le professeur Steven Lorez. Mais il y a aussi tous les patients, leurs familles, les dirigeants d'universités, de centres de recherche, des médecins, des chercheurs, les membres du Fonds Maladies Rares, RADI-ORC et toutes les organisations des patients, des responsables des services publics. Vous êtes nombreux aujourd'hui à être virtuellement présents et je vous souhaite chaleureusement la bienvenue à cette remise de prix. Het Fonds Généret kent elk jaar een prijs toe van 1 miljoen euro aan een toponderzoeker uit België, met wereldfaam, die onderzoek uitvoert die op termijn moet kunnen leiden tot een betere diagnose en een betere behandeling van zeldzame ziekten. Une rapide analyse du FNRS a montré que plus que 150 chercheurs belges ont postulé au niveau européen à des appels relatifs aux maladies rares. Et cela prouve, je crois, ou cela démontre que non seulement il y a un grand besoin de recherche, mais aussi que nous avons un potentiel fantastique de chercheurs en Belgique. Les subventions publiques ne permettent pas de rencontrer tous ces besoins et l'apport du Fonds Généret semble déterminant. En met deze prijs hopen we ook de beste onderzoekers aan te sporen om hun werk in de richting van de zeldzame ziekten te oriënteren of jonge onderzoekers ook te inspireren om een loopbaan in te zetten in dat domein. En we zeggen zeldzame ziekten, maar weet toch dat alle mensen die lijden aan die 6000 plus verschillende zeldzame ziekten samen ongeveer 5% van de wereldbevolking uitmaken. Dames en heren, bij de 3e oproep van het Généret-fonds in mei verleden jaar hebben we 16 kandidaturen ontvangen van de meest performante researchteams in het land.
Meer dan 50 experten in heel de wereld hebben die projecten gescreend en de uiteindelijke selectie gebeurde door een onafhankelijke internationale jury onder het voorzitterschap van professor Orly Erpeleg. And I know that some members of the jury are following this ceremony today from all over the world. Special thanks to you for the great work you accomplished for the selection of today's laureate. Et finalement, une petite plume au chapeau du FNRS, les équipes de Véronique Allouin, qui ont coordonné le processus de sélection avec beaucoup d'enthousiasme et le professionnalisme qu'on leur connaît. En dat dit jaar in nauwe en zeer efficiënte samenwerking met het FWO. En het is ook fijn en opmerkelijk dat onze laureaten verleden jaar en dit jaar ook, u zult het zien, puur Belgisch zijn. Verleden jaar was het een Vlaming die werkte in een Waals universitair ziekenhuis. En dit jaar is het ook een mooie biculturele laureaat. Et donc j'ai le plaisir, mevrouw, dames en heren, aan te kondigen dat het Genere-fonds de eer heeft om de prijs 2020 voor medisch onderzoek naar zeldzame ziekten toe te kennen aan professor Pierre van der Hagen. Professeur Van der Hagen, toutes nos félicitations. Vous êtes jeune, marié, papa de 2 filles, Marion et Lucie, et Julie, pardon, excusez-moi, passionné par la musique rock, et donc ce n'est pas seulement dans votre recherche que vous vous éclatez. On m'a remis la longue liste de tous vos exploits scientifiques et la longue liste aussi des reconnaissances belges et internationales que vous avez récoltées pour votre travail, les plus prestigieuses. Impressionnant, j'ai compté que j'aurais besoin de 7 minutes pour les énumérer. Vous m'en avez humblement dispensé. Maar ik moet toch zeggen dat het dankzij het vertrouwen is van de ULB, het Vlaams Instituut voor Biotechnologie en de KU Leuven dat u deze uitzonderlijke carrière heeft kunnen uitbouwen. Alors, pour mieux vous connaître, pour mieux connaître votre travail, nous avons réalisé une vidéo. On va la regarder, mais peut-être préciser que dans cette vidéo, nous rencontrerons aussi votre collègue, partenaire de recherche, professor Hilde van Esch, die de zo belangrijke band met de patiënten heeft en uw partner is in het klinisch onderzoek. We kijken naar de video. De ontwikkeling van de hersenen, dat is een van de meest complexe vragen in wetenschappen vandaag. De ziekte van de ontwikkeling van de hersenen, dat is nog complexer. En ik ben heel blij om zo'n complexiteit te mogen bestuderen. Maar daarom moeten wij vrijheid hebben, daarom moeten wij tijd hebben. En dat is precies wat de Genere Award ons brengt. Zeldzame ziektes zijn eigenlijk een grote groep van ziektes en het typische eraan is dat ze voorkomen bij minder dan 1 op 2000 Europeanen. Een aantal gekende zeldzame ziektes zijn ALS en mucoviscidose. Waarom gekend? Omdat die voorkomen bij een paar duizend mensen in België. Maar heel veel van die zeldzame ziektes die komen maar voor bij een paar honderd mensen in België. Je ziet jonge kinderen die een probleem hebben. Ouders gaan van arts naar ziekenhuis, naar nog een arts. En het duurt soms heel lang voor de diagnose kan worden gesteld. En als dan het goede nieuws komt, we weten wat de ziekte is, dan komt meestal het volgende probleem, er is geen behandeling voor de ziekte. En dus vandaar het ondersteunen van onderzoek dat ons beter laat begrijpen hoe die zeldzame ziektes ontstaan. En vandaar het ontwikkelen van nieuwe diagnostica en therapeutica is bijzonder belangrijk, zowel voor de patiënt, zijn omgeving en de arts. We keep being surprised every year more and more by the high quality of science in Belgium. It's a fantastic feast to read these applications. The laureate is Professor Van der Hagen. We are talking here of one of the
most brilliant applicants that I've seen, and I see a lot, and he's definitely among the top 1%. I mean, really star quality. This is a neuroscientist that not only looking into an interesting question, such as the development of the human cortex, this outer part of the brain, but has also invented the tools, research tools and methods that would assist in doing so. Donc notre projet s'intéresse aux maladies du développement du cerveau. Ce sont des maladies très mal connues et comme on dit en anglais, you can only fix what you understand. Donc la première chose en fait que nous voulons faire, c'est comprendre qu'est-ce qui se passe au niveau des cellules nerveuses des patients qui souffrent de certaines maladies orphelines du développement du cerveau pour pouvoir ensuite, à plus long terme, développer des traitements appropriés. C'est très compliqué. Si on utilise des modèles animaux, ce sont des cellules nerveuses qui ne sont pas humaines. Et chez les patients, on ne peut évidemment pas utiliser des techniques invasives qui touchent à ces cellules nerveuses. Pour cette raison, nous avons inventé une nouvelle technologie qui consiste tout d'abord à générer des cellules souches qui présentent les mêmes mutations génétiques que celles que l'on trouve chez les patients, ensuite les transformer en cellules nerveuses qui sont enfin transplantées chez la souris, dans des cerveaux de souris. Pourquoi ? Parce qu'ainsi nous pouvons suivre presque en temps réel le développement de la maladie au niveau des cellules nerveuses humaines, comprendre ce qui se passe, comprendre ce qui déclenche les processus pathologiques et potentiellement, à plus long terme, comment les enrayer par des traitements appropriés. Een van de topics waar ik het meest op gefocust ben, zijn eigenlijk ontwikkelingsstoornissen. Kinderen met een verstandelijke beperking. En op die manier hebben wij in 2005 een nieuw syndroom beschreven. Dat noemt het MECP2-duplicatiesyndroom. Nu eventjes kort, MECP2 is een gen op het X-chromosoom. Was eigenlijk al gekend bij meisjes. Als je een foutje hebt in het gen, dan als meisje heb je het Rett-syndroom. Jongens worden helaas niet geboren. Maar wat wij gezien hebben is dat als je te veel hebt van het gen, dat een probleem geeft bij jongens. Dus je ziet eigenlijk twee aandoeningen die een beetje een spiegelbeeld zijn van elkaar. Nu, om verder te begrijpen wat er precies fout loopt als je te veel of te weinig van het eiwit hebt, hebben we destijds hersencellen gemaakt, uitgaande van huidcellen van patiënten. En het huidige onderzoek samen met professor Pierre van der Hagen gaat eigenlijk nog een stapje verder. Je neemt eigenlijk je patiënt als het ware mee naar het lab en alle informatie die daaruit terugkomt, kan je terugkoppelen aan de patiënt. En de ultieme bedoeling is uiteraard om een therapie te vinden voor deze personen. We hebben dat opgemerkt als ze ongeveer, hoe oud was ze? 1 jaar. Toen merkten we dat er iets niet klopte. Je suis la maman de Sacha, qui a 2 ans et demi, qui est atteint de la duplication MECP2. La maladie fait qu'il est polyhandicapé, donc il ne marche pas, il ne parle pas, il y a un retard mental sévère. Na 4 jaar, 5 jaar is ze heel veel achteruit beginnen gaan. Vroeger kon zij veel motorisch en nu kan ze eigenlijk bijna niks meer. Il est épileptique aussi, du coup on a beaucoup de stress, beaucoup de médicaments à donner. Ik hoop dat ze ergens iets kunnen vinden waardoor dat er terug meer hersenverbindingen komen en dat ze terug leerbaar wordt. Daar is inderdaad veel wetenschappelijk onderzoek voor nodig. On voulait vous remercier, vous féliciter pour les recherches que vous avez entamées sur la maladie de Sacha et toutes les conséquences bénéfiques que vous allez engendrer sur son développement futur. We willen toch wel professor Van der Hagen bedanken dat zij onderzoek doen naar het Rett-syndroom en ook meer te weten willen komen over dat MECP2-gen. En daarom willen we ook wel proficiat wensen met de prijs die ze gewonnen hebben. En hopelijk wordt het geld goed besteed aan nog meer onderzoek. En wie weet, gaan we er ooit nog wel eens iets van terugzien bij onze dochter of bij andere kinderen dat Rett-syndroom hebben. Dus proficiat. Voilà, professeur, rien de plus encourageant. Je crois que les remerciements des parents de ces enfants que vous allez pouvoir, nous l'espérons, aider. Eh bien, ze doen een kusje aan Alice et un petit bisou à Sacha. Mais pour vous, une toute autre récompense, plus solennelle.
Alors, madame, puis-je vous demander de remettre officiellement le prix Generet 2020 au professeur Van der Hagen. Voilà. Bravo, professeur. Voilà, dank u. Bravo, professor. Ik denk dat er een aantal, onder andere collega's, u willen gelukwensen. En we gaan even kijken naar een aantal opnames. We are very excited. Our team leader, Professor Pierre Van der Hagen, was awarded 2021 Generet Award. We are looking forward to learn more about brain development and how it's affecting disease. This award will support our research to rare neurodevelopmental disorders and to discover new therapies. Congratulations. Félicitations. Gefeliciteerd. Dear audience, I would like to congratulate Pierre Van der Hagen as the recipient of the Generet Prize 2020 on rare diseases. I think Pierre is the right choice. He's an expert and key opinion leader in brain development. And as you know, brain is a very complex organ, and we as scientists lack models to study neurodevelopment and neurodegeneration. We study mice, but mice are not human. And so there Pierre came with a creative model to xenotransplant mouse brain with human neurons, and amazingly it works. You can study the behavior of human neurons into that brain context. And so now Pierre will use that to study rare neurodegenerative diseases, more specifically Rett syndrome. So he will introduce human neurons carrying the Rett syndrome mutations into mice and study the neurodevelopment going on there. We will learn a lot from that. I would like to thank the King Baudouin Foundation for selecting Pierre for this prize. Thank you. Je suis particulièrement heureuse de participer à la cérémonie de remise du prix Generet aujourd'hui. C'est très important pour moi de mettre l'accent sur la recherche consacrée aux maladies rares. C'est tout d'abord l'espoir que suscitent ces avancées afin d'améliorer la qualité de vie et les perspectives des patients qui souffrent de ces maladies. Ensuite, parce que les recherches menées sur ce type d'affection consacrent le principe que la recherche scientifique ne peut être simplement utilitariste. Des travaux dédiés à des pathologies qui ne concernent qu'une fraction peut-être infime de la population sont aussi essentiels. Ils reflètent exactement le caractère désintéressé de la recherche et son impact sur la solidarité entre tous. Enfin, permettez-moi d'être particulièrement heureuse qu'un chercheur de l'ULB aussi brillant que le professeur Pierre Van der Hagen soit récompensé par ce prix. Ce prix rejaillit sur l'ensemble de notre communauté universitaire et contribue à ce que la Belgique, stimulée par les mécènes du Fonds Generet et par la Fondation Roy-Baudouin, soit ainsi en pointe dans la lutte contre les maladies rares. Toutes mes félicitations à l'heureux récipiendaire, le professeur Pierre Van der Hagen. Beste collega Van der Hagen, beste Pierre, nagenoeg ons volledig academisch leven op het onderzoek na speelt zich vandaag de dag online af. En dat creëert misschien wat afstand en maakt het soms wat moeilijk om bij dit soort festiviteiten er ook een echt warme ceremonie van te maken. Maar ik zou zeggen, laat het de pret niet bederven, laat het niet aan je hart komen. Wat je gerealiseerd hebt, blijft overeind, ook te midden van een pandemie. En ik zou je dan ook van harte willen gelukwensen namens de volledige gemeenschap van de KU Leuven. Ik mag dat hier samen doen met de rector van de ULB en met Jo Bury. Beste Jo, beste Annemie, ook mijn complimenten aan jullie, want ik mag toch hopen en denken dat wat we hier vandaag vieren, het onderzoek van Pierre, dat dat ook een heel klein beetje de verdienste is van onze 3 instellingen. Ik wil in het bijzonder ook de Koning Baudouin Stichting bedanken. Het is vechten voor aandacht, niet alleen in de wetenschap, ook in de klinische praktijk, voor de zeldzame ziekten. En die aandacht scherpen jullie aan, onder meer met dit soort prijs. En dat verdient absoluut mijn complimenten. Beste Pierre, ik wil je nogmaals van harte gelukwensen. Deel die gelukwensen zeker ook met het team dat je kan leiden. Echt waar, mijn hoed af voor jullie allen. Voilà, professor, nog een paar vragen als dat mag.
De prijs Genere is een erkenning voor uw hele carrière. Uw team, uw lab doet sinds jaren baanbrekend onderzoek. En we hebben in de video gehoord over de transplantatie van menselijke cellen in de hersenen van muizen. Is dat eigenlijk uw grootste wetenschappelijke prestatie, uw nirvana? En waarom is het dan belangrijk om dit te kunnen doen? Ja, misschien is het... Ja, eerst en vooral, het is een belangrijke stap om de menselijke hersenen beter te begrijpen. En misschien op een lange termijn om zijn ziekte te kunnen genezen. Dus dat is onze model. Maar eerst wil ik zeggen dat ons brein uniek is. Het is met ons brein dat we denken, dat we spreken, dat we bewegen, dat we sensatie krijgen. En zonder ons brein is dat onmogelijk. En daarom zijn ziekten van ons brein en in het bijzonder van de ontwikkeling van ons brein zo belangrijk te proberen te genezen. Nu, het probleem is dat ons brein zo uniek is dat het heel moeilijk is te bestuderen. Aan de andere kant, de experimentele diersoorten, zoals muis bijvoorbeeld, ze zijn niet menselijk. Dus je mag niet menselijke zenuwcellen in een muis, bij definitie. En daarom hebben we die systemen ontdekt over de jaren. Eerst hebben wij ontdekt hoe vanuit pluripotente stamcellen specifieke zenuwcellen, menselijke zenuwcellen, te differentiëren. Hersencellen eigenlijk, enfin, dezelfde cellen. De cellen van de hersenschors. Ja. Want de hersenschors het meest belangrijke structuur is in ons brein. En dan met die zenuwcellen kunnen we een soort heel eenvoudige model hebben, maar dit model is te eenvoudig. En dan om de complexiteit van de brein te raken, hebben wij een ander model ontwikkeld. We nemen die menselijke zenuwcellen van zijn petrischalen en dan worden ze getransplanteerd in een muisbrein. En waarom is dat belangrijk? Dat is belangrijk, want daarmee kunnen we de ontwikkeling hier van een menselijke zenuwcel in een brein zien en in detail bestuderen. En dat zou onmogelijk zijn in een menselijke brein. Oké? En in ons project vandaag, en ik vergeet te zeggen dat met die experimenten hebben we ontdekt dat de menselijke zenuwcellen in een muisbrein ontwikkelen alsof ze zich in een menselijke brein uitvinden. In dezelfde traag ritme, heeft u mij gezegd. Ja, inderdaad, met dezelfde snelheid. Ze zijn ook groter en ze zullen groter zijn, even in een muisbrein. En er zijn talrijke andere verschillen, specificiteit, die we zien in deze muisbrein. Nu, in ons project willen we nu met die systeem specifieke ziekten van de hersenen bestuderen, zeldzame ziekten van de ontwikkeling van de hersenen. Er zijn in feite veel zeldzame ziekten van de ontwikkeling van de hersenen. Ze zijn meestal veroorzaakt door genetische mutatie, dus mutatie in specifieke genen, zoals MECP2 in Rett-syndroom, die we zullen bestuderen. En dus ons project is eerst zullen we stamcellen produceren die dezelfde mutatie hebben dan in de patiënten. Dan die cellen worden in zenuwcellen gedifferentieerd. Dan die zenuwcellen zijn getransplanteerd in de muis. En dan hopen we de hele geschiedenis, zou ik zeggen, van de ziekte en de oorsprong van de ziekte zullen we identificeren. En dat is een eerst belangrijke stap om nieuwe moleculaire doelwitten
identificeren om nieuwe behandelingen te vinden, natuurlijk op een langere termijn. Parfait. Merci professeur. Je crois que même j'ai compris Tant mieux. Ce que vous m'avez expliqué là. Vous avez dit dans la vidéo que le prix du fonds généré vous laisserait toute la liberté et permettrait peut-être de faire ce que vous ne pourriez pas faire autrement. Alors, si vous pourriez un peu expliquer là et quelles seront les retombées potentielles. En ik heb mij altijd afgevraagd, weet u wat u zoekt? Of heeft u liever niet te weten wat u zoekt om het nieuwe, het onbekende te vinden? On ne sait jamais ce qu'on va découvrir. Hein? Bij definitie weten we nooit wat we zullen ontdekken. Donc, deux choses. La première, c'est que l'étude du cerveau et du développement du cerveau est l'une des plus difficiles, et c'est aussi l'une des plus difficiles à financer aujourd'hui. Et donc, de ce point de vue-là, même si nous bénéficions de fonds publics, d'autres fonds, etc., c'est très difficile de financer nos recherches, et clairement, le General Award nous donne de ce point de vue-là une liberté d'action tout à fait unique. Mais en outre, elle nous a en fait, quelque part, elle a promu en nous l'idée d'essayer d'appliquer certaines de nos questions, parce que les chercheurs sont avant tout guidés par la curiosité, mais d'essayer d'utiliser certaines de ces questions, certaines de nos curiosités, à des maladies orphelines du développement cérébral qui justement sont à la fois tout à fait dévastatrices et aussi posent des questions scientifiques vraiment importantes. Et donc c'est ça que le fonds généré va nous permettre, je crois, de faire, et ça va être très nouveau pour nous finalement. C'est rendu possible en particulier par des nouvelles interactions qu'on a pu faire, en particulier avec le professeur Vanesh, donc qui elle est au départ clinicienne, donc qui voit les patients, qui connaît ces maladies, et c'est très important pour nous d'avoir ces interactions, parce que ça nous donne en fait des idées nouvelles pour nos recherches. Donc c'est vraiment pas simplement plus de fonds, c'est vraiment un saut qualitatif, je crois, que le General Award nous donne. Merci. Bon, ben voilà, alors, petite dernière question, plus personnelle peut-être. Quelle sera la chanson que vous chanterez à votre prochain concert pour fêter ce prix généré? Je ne sais pas quand sera le prochain concert, mais ce sera un grand concert. Une de nos chansons fétiches, c'est une chanson de David Bowie, mais reprise par un de nos groupes préférés, Nirvana. La chanson s'appelle The Man Who Sold the World. And since I'm starting to speak English, maybe I will switch gear a little bit because in my view this is the most important part of this ceremony. It's for me to thank all the people without whom none of this would be possible. First of all the members of our lab. You can see all of them here. They're PhD students, postdoctoral fellows, professors, research technicians. They all work with us together in such an efficient and enthusiastic manner. And as I sometimes say, only half kidding, you know, I'm only sitting in my desk, but they actually do the real job. So thank you to all of you. And I also want to thank our collaborators, in particular the collaborators who sort of drove us into this project that is today awarded. So Professor Vanesh, who I said it again, also Dr. Terence Begin from the spin-off Apteus, with who we hope to develop new treatments. Also we had a nice support from Laurent de Klimer, the head of the association Les Petits Mais Pitous. And I also want to thank the long-standing collaborators who did all the work that we did over the last few years and that also somehow bring us here. I'm thinking of Vincent Bonin at NERF, with who we developed the transplantation model, Sten Hart, with who we developed molecular tools, and our long-standing colleague in Columbia, Frank Polleux, with who we developed this fascination for the specific mechanism of human brain development and evolution. And I thank all of you. Bedankt. Merci beaucoup.
Merci, professeur. Ben, je crois qu'avec les magnifiques techniciens que nous pouvons peut-être remercier aussi, on arrivera peut-être à retransmettre votre prochain grand concert aussi. Mesdames, Messieurs, nous arrivons à la fin de cette cérémonie, cette très belle rencontre. Merci, Madame, encore de nous avoir honoré de votre présence. Dank u ook aan iedereen thuis. Iedereen op kantoor, in de hospitalen die meekijken vandaag. Dank u voor uw aanwezigheid. Merci à Bénédicte Gombaud et à Michel Dusbert pour l'organisation de cette magnifique remise de prix. C'est pas qu'une journée. En we kunnen vandaag het glas niet heffen op onze lauréat, mais nous garderons le champagne au frais pour l'année prochaine. Voilà, dank u en hopelijk tot volgend jaar.